denk dat ik in 5 dagen tijd compleet verlamd was. Ik kon niet meer goed praten, mijn lip deed het niet meer. Ik kon niet meer eten, ik kon niet meer drinken. Het was echt, je zat vast in je eigen lichaam. Ik herstelde niet en ik kreeg steeds meer twijfel aan de diagnose van ja, klopt het wel? Ik kende ondertussen 11 mensen met dezelfde aandoening die allemaal herstelden op kleine restverschijnselen. En toen had mijn moeder via Google gelukkig een verhaal gevonden wat echt sprekend mijn verhaal was. In 2014, in februari, ben ik eindelijk onderzocht in het UMC door dokter Arendsen. En een test van 5 minuten de EMG bleek dat ik de chronische variant heb, genaamd CIDP, wat staat voor chronisch inflammerend demyeliserende polioneuropathie. En nu krijg ik vanaf maart 2014 een kuur, de immunoglobuline, en sindsdien ben ik aan het herstellen. Ik ben per ongeluk in Cambridge terechtgekomen. Ik wilde heel graag lopen en mijn ouders wilden mij dat natuurlijk de kans geven om dat te doen. En er was een trial voor een Escobionic, dat is een robotpak. En wij zagen daar eigenlijk dat die therapeut heel veel mensen had met een dwarslesie of andere neurologische aandoeningen. Die allemaal best wel ver hersteld waren. En toen dacht ik, hey, maar dat wil ik ook. En toen hebben we voor de gein zijn we een week hier aan naartoe gegaan. Toen hebben we therapie gekregen met elektrische ondersteuningen. En op het moment dat ik zag dat mensen met een C-dwarslesie kracht terugwonden, was er bij mij iets dat ik dacht van, hey, waarom hebben wij dit niet in Nederland? En mijn doel op dit moment is gewoon vooral om te zorgen dat wij in Nederland als fysiotherapeuten ook gaan werken met elektrische ondersteuning. Om gewoon de spiermassa te behouden of sterker te kunnen maken. Toen Jeanette hier kwam, hebben we natuurlijk een onderzoek gedaan. Bas en ik haar onderzocht. Ik zie ze nog liggen in deze kamer op de grond. We kregen ze nauwelijks met 2 man uit de rolstoel. Ze lag op de grond en ze kon met de onderstel, zoals ik maar even heel oneerbiedig zeg, helemaal niets. Ik heb veel mensen met neurologische klachten gezien, maar zo verlamd heb ik eigenlijk zeldzaam gezien, eigenlijk haast niet. En ze kon niet, haast niet omrollen, ze kon niet eens tot kruip houden, ze kon niet eens in de stoel. Ja, dat was enorm. Ik blijf erbij dat die elektrostimulatie daar, die robotraining, de gedegen fysiotherapie opbouw, de oefening die ze thuis is gaan doen, dat en die kuur, die immunoglobuline kuur, dat het herstel enorm bevordert. Dus de progressie die we deze maanden maken op basis van die aantal factoren, ja, vind ik dat een wonder dat er met zo'n verlamming zo'n verandering kan plaatsvinden. De therapie die Jeanette volgt in Cambridge geeft zulke spectaculaire vooruitgangen dat ze is gewoon daar op haar plaats. Het is iets wat we in Nederland gewoon niet hebben. Of in ieder geval ons niet is aangeboden. En de sprongen die zij maakt zijn gewoon ongelooflijk. Dus we willen graag blijven gaan. Helaas is ook ons potje leeg en willen we heel graag een beroep doen om onze grote vriendenkring, maar ook mensen buiten onze vriendenkring, om alsjeblieft te sponsoren, zodat Jeanette weer kan gaan lopen.